is wel geen hotel meer, dat is een heel eiland of zo. En ik zeg dat we letterlijk de enige hier zijn, in dit hotel. Dat gaat letterlijk vandaag open. Dames en heren, welkom bij een nieuwe vlog. Dus we gaan het met de andere vlog afgesloten. Kijk dit. Wat de hel is dit voor? Het is hier wel groot. Huge, dit is hier huge. Een stuk of 5 zwembaden en nog een dure zwembad, 6 glijbaan. Dat is hier gewoon letterlijk huge. What the fuck? Dus je moet hier boef pakken en dan moet je gaan hier buiten zitten, of wat? Of was de bedoeling? Heel cool, ik heb nog nooit zo'n raar hotel gezien. Ja, dat is pas Frans, hè? Ja. Frans zeker. Wat de hel is dit, joh? Dit complex, dit is gewoon groter. What the fuck? Ik kan niet beschrijven gewoon. Er zit gewoon al een redder kei droog op mijn stoel, okay, gewoon te zitten. Waar zijn we? Gitaar? Op beach? Oh, ik heb de beach racketjes. Glijbaantjes. Hoe groot zou dit zijn, joh? Dit is toch immens groot? Anders gewoon wel zitten. Een stuk of 10 hectare of zo. Ik heb geen idee, maar... Echt, what the fuck? Ik heb nooit zo'n groot hotel gezien. En wat is dat? Volgens mij is dat een pannenkoek. Een pannenkoek voor een pannenkoek. Wij zijn wel niet, hoor. Zeker maar. Wij zijn? Lumpia. Wat is papa? Wat is dat? Met papa. Ja, ik weet. Die moment is dan cornflakes. Ik denk dat het dus niet. Kijk, dit is dus hot chocolate. In een glas. What the fuck? Jawel, jawel, maar... Ik bedoel, het ziet er zo'n beetje... rare kleur uit. Schoon. Wat is dat, joh? Dat weet ik niet, joh. Ja. Helemaal gepakt, hè. Oh, ja. Cool. Oh, dat is dat chocomelk of koffie? Melk. Ja. Wat dan, niet lekker? This is what I have, small begin. Een tikken ei, maar je moet dat niet zo, maar je moet zo. En dan, ja, weet ik veel wat dat is. En hot chocolate. Ah ja, dat is lekker. You have coffee. Ik ga eens bedoel koffie pakken, anders blijf ik niet wakker. Dat is een beetje heel erg kaarten. Gin tonic. Oh, een boekhouten baan, hè. Lieve. En is wel. Dat is papa niet, hè. Papa is nou echt de koude schijt. Nee. Nee. Gast, het is gewoon geen hotel meer. Het is een heel eiland of zo. Dat loopt nog helemaal door op het ginder. Daar is nog een heel ding. Aan de voorkant is nog een heel ding. En hier... ook nog een heel... kinderding. Met nog 2 glijbanen. What the fuck. We komen helemaal van ginder. Hier is nog een heel glijbaan, weet ik veel wat, ding. Nog 2 glijbanen hier. En ginder achter nog een heel ding van tennispleinen. Wat de hel is dit? En hier is dan de achterzijde, what the fuck. Minigolf. En ginder achter nog, oh dat is nog verder minigolf. En daar nog tennisplein. Wat de hel. Ik kom die net zo'n medewerkers te vragen wie wij zijn. En die zegt dat wij letterlijk de enige hier zijn in het hotel. Dat gaat letterlijk vandaag open. We zijn de enige nu. What the fuck? Heb je het ooit al meegemaakt? Hier nog tennispleinen, hier in de nacht. Wat de hel. Een heel eiland. Kosteloos. Pingpong allemaal.
kunt hier ook waarschijnlijk klimmen, gaat dat? Ja, dat was minder, hè. Nog wat gebouwtjes. Kijk, en nog zo'n huge zwembad dat helemaal doorloopt wat ging. Een bar. Gezellig dit, holy shit, maar wat de hel. Hoeveel kan het zijn? Oh, dat is dat kidsparadijs, kinder. En hier is een room, Sarah is het kinder. En Gwen is het kinder. Oké, okay, wat voor camera hebben we? Want ik heb echt geen idee. Ook. Oh. Oh, oh, yo, die deur, holy shit. Hé. Gadverdamme. Hallo. Oh, wat een mooi zicht hebben wij, recht op de planten. Oké, okay, ladies and gentlemen. Wij gaan nu naar de bar en ik neem dit mee, want we gaan misschien wel even zwemmen. Dus dan kunnen we onder water, dus vanaf nu, deze camera laat ik hier, want ik kan je even opladen. En dan schakel ik nu over op de telefoon. Go. Ah! Oh, fuck you. Oh, shit. Ik wil voorraad. Ja! Ja! Woehoe! Die gaat hard, hè? Ja! Super fast, hè? Ja, tuurlijk! Ik ga wel niet afduwen, hè? Nee. Ik ga nog eens opnieuw van de regenboog met deze. Regenboog! Ik ga van de regenboog nu eens een keer alleen, want het ging niet. Het ging wel, maar alleen ik ging helemaal schuin. Ik ging er zo af en dan ging ik helemaal zo schuin. Dus ik kan het niet meer filmen. Dus ik ga nu eens alleen van de regenboog. Oh. Echt chillen, ik had dat nooit verwacht. Ze laten mij gewoon met die camera gaan. Dat is echt geweldig en papa zijn reactie daarnet. Oké, en nu this slide. It's our two slides. Laatste keer voor vandaag. Yo, Ruft. Oh.
We hebben heel goed gezwommen, holy shit. Papa is ook mee in het water geweest. Sarah niet, denk jij wel kan merken in de stukjes. Maar die morgen, wat? Hoe marcheert dat? Mooi uitzicht hebben we trouwens, hè? Recht op land. Maar dus ja, dat was fucking cool, die glijbaan, holy shit. Ik ben echt helemaal dood. Vooral na 3 uur slaap deze nacht. In het vliegtuig slapen. Max, ja. In het vliegtuig geslapen. En een busje nog een beetje. Maar ik voel niks. En papa heeft bijna niet geslapen. Nee, maar zo'n beetje wel moe zijn. Ja. Zo na het eten is dat wel... Ja, even onder de show zien. En dan afkappen. Yep, de show vanavond. Oh. Trouwens, ik heb de badkamer niet laten zien, wacht. Look, hold on one second. Kijk eens aan. Wow. Kijk waar haar slot is, hè. Kijk, de deur dicht, normaal gezien is het zo'n draaiding. Kijk, hier is er gewoon drukken en dan kan je het niet meer opdoen langs de buitenkant. Als je dan zo, is hij weer los. Zo, heel handig ding dit. Hier een klein regendouche. Simpel douche. Wat tof. Hey, en dat is verlichting achter de spiegel. Vind ik ook wel leuk. Cozy wc. Yep. Kom maar op. Weg en eten. Oh, schattig. Het restaurant was nog niet open, dus we gaan even iets drinken. Ja, zeker. Marie, wil jij een komkommer hebben? Ja, het restaurant was nog dicht, dus... Die cola hier is zo lekker op een of andere manier. First dinner. Hier uit Blue Waters. Oh, ja. 5-star resort. Kan je iets vertellen? Nee. Iets vertellen, bro. Flaps. Marie. Met al die 5 personen. Oh, succes. Gezellig. Het is voor Robin. Ja. Ik begin met pasta vandaag. En jou? En een lumpia. Een lumpia. Gluten. Patatjes. Ja, no shit, Sherlock. Patatjes. Rijst met zo'n ei. Met geslaagde eieren. Ja, en dat ja. Zo... Ja, dat was het eigenlijk. En jij, papa? Flapjesje. Wat heb je? Rondjes. Oké. Okay. Rondjes met kip en zalm. Ja, met cola. En fruitsap. En kevel komkommer natuurlijk. Die schoenen pasta. Ja, ik weet ook veel mensen spreken nog Duits. Wat moet je met mensen doen hebben? Wat moet je met mensen doen? Ze zijn best wel kunnen volgen. Dat is een beetje. Hans, wat is het? Wat is het? Wat is het? Right. Stretch your arms. Make a fist. Papa gaat het proberen, het komt weer een of andere show en papa gaat even practicen. Weet ik veel waarom. Oh, wat de hel, die doet dat gewoon. Hey, come on. Ja, go. Oh. Hey. Die guy, what the fuck? For real. Oeh. Hey, maar die eerste was wel goed, hè? Cool, hè? Oh, die vloes. Vloes weg. Kut. Hoppa.
Hey Flappy. Kans leeg. Hey, goed gedaan toch? Ik ga eens mee. Ja, laat je aankomt daar. Ja, nu Saar. Praktisch. Hey, je mag dichter gaan staan. Hey. Oh. Portofino! Champione! Champion! One bottle of champagne! Hey! What the hell? I don't know what to say! Dat zijn de handschoenen of wat? Hey! What's up with you? Dit is weer een show, een game show, en dan moeten wij competiteren tegen andere mensen. En dit is dus een van die dingen. Dus en wij gaan daar mee doen. Fucking tof. Oh. Het begint om 9 uur. Hoe laat is het nu? 20:47. Ik wil even vragen aan de rest van de kinderen of die ook komen, maar het is op de kamer. Ja, hoe laat? Ja, inderdaad. Hey, goed. Daar kunnen we nooit van winnen, hè? Kijk, nu moet hij helemaal van... Oh, hij zet het dichter. Ja, dan kan je dat ook, hè. Je moet hij van de mat proberen. Liebe Gäste, 10 Minuten fangen wir unsere Talente spielen. Wenn Sie auch mitmachen möchten, unsere Arbeit voll kennen, schreibt ihr alle Namen auf, der ist nur viel Spaß. And of course, for one bottle of champagne für den Gewinner oder Gewinnerin, wir haben eine Flasche Sekt, so alle kann mitmachen. Hola, flinke. Komm, Flap. Oh, oh. Where are you from? Belgium. Ik kan Dutch spreken. Papa moet beginnen met de wedstrijd. Oké, goed. Elke keer raak is 10 punten. Kom aan, Flappy. Oh, come on. So, Kurt, Mr. Kurt, stop, please. So, if somebody getting, of course, 0 points, then we do belly dance. Wenn jemand einfach 0 Punkte, dann muss Bauchtanz machen. Ja. Boah, Jens. Kurt, schön bereit. 10-0. Alle, Papa, komm mal. 0 keer raak is buikdans. Das tut schon mal. Lukzak. Last one. And 20 points. Bravo, Kurt. And the next player. Miss Saga. Hey. Hoe je dan, Flap? Punten, maar jongen. Echt wel brekkenpap. Brekkenpap. And you were doing all right. Nu Sarah. We saw it here. So I don't think so. We will see how many points you are getting. And I think you can do also nice belly dance. Oh, oh, what the fuck? Sarah, you show that you bring 0 points. I hope you are getting 0. Then you do belly. Oh, yeah. 10 points. Thanks, Tom. Come on. Last 2-1. Hey! Oh, I got scrapped. It was almost. Last one, and...
Oei. Check following Sarah, better than zero. Beter dan nul. Beter dan nul inderdaad. So, we continue now with... Maar tijdens de... Beter dan zero. Lawrence. Hey! Je denkt, hier, Lawrence. Lawrence, Mr. Lawrence. Je moet er nu. Oh, dat is de meneer. Oh, die vrouw. Come on. Ja, ja, ja. Geen zorgen, einfach viel Spaß, ja? Niet schlecht, nur Bauchplatz. So, Nadia, wenn du bereit, dann hier we go. Bedankt voor het kijken naar deze vlog. Tot de volgende keer en peace out!